Yo, mensen van dus David Games, de King 77 NL. Niet met mijn gameplay, maar je ziet nu wel, als je rechtsbovenin kijkt, dat ik op dit moment eerst stond. En Erik, Mystic Blue, van wie de gameplay is, die stond op dit moment tweede. En ik mag ook een keer boven hem staan weer, want met Ghost, moet ik zeggen, sta ik nou niet echt al te vaak boven hem. Nee, hij maakt zo motherfucking veel kills, die gozer. En ik ook wel hoor, want ik heb dit potje, weet ik veel, is in de 50, ik weet niet hoeveel kills ik haal. Maar Erik haalt hier dus, ik zal het vast verklappen, een camstrike van binnen 2 minuten, 1 minuut 97 of zo. Oh, 1 minuut 97. 1 minuut 57 of zo, lekker paal. En hij haalt 100 plus kills, hij haalt meer dan 100 kills. En aan het einde gaan jullie zeggen, ja maar ik zie er maar 99. Dat klopt, dat is geglitcht. Ik weet niet waarom ze dat in godsnaam zo gedaan hebben in deze game. Je ziet, de teller gaat tot 99 bij kills. En dan zie je pas aan het einde op je scorebord, zie je dat je hoeveel kills iemand heeft. Dus als iemand een keertje echt 180 kills haalt, blijf me sterk, maar stel. Dan staat hij bijvoorbeeld de laatste 3 minuten van het potje, zie je 99 staan. En dat vind ik wel een beetje een foutje, Infinity Ward. Maar Erik speelt hier met een honingbagger, een honey badger met, ja eigenlijk niet zo ingewikkeld, met Extended Max, altijd handig hè. Een Silencer, die zit er standaard al in. En met een Red Dot. Erik speelt het liefst met een Red Dot. Ik vind ook een Red Dot lekker, maar dan moet ik mijn Extended Max of mijn grip opgeven en dat wil ik niet. Nee, het is, ik ben gewend aan zonder Red Dot. En al moet ik wel zeggen dat hij wel echt lekkerder rust, om het zo te zeggen, met een Red Dot erop. Terwijl ik normaal juist liever rust zonder Red Dot. Maar dit wapen maakt de Red Dot, maakt het overzichtelijker ofzo. Dat was ook eigenlijk zo bij de ACR op MW3. Ik vond hem gewoon long range niet lekker aimen met een Red Dot. Maar als je close range battles kreeg, dan is het gewoon lekkerder om met een Red Dot te spelen. Dus je beeld wordt, kijk, die randjes van een Red Dot zijn vaak, bijna altijd eigenlijk smaller dan de Iron Sight. Dus je hebt wel een Red Dot erop, wat iets een verhoging van je wapen creëert. Maar je hebt wel meer overzicht, want de randjes zijn dunner van een Red Dot als vaak van de Iron Sight. Moet je maar eens gewoon gaan testen, gewoon in private matches nou, als je gewoon tegen bots gaan, moet je het gewoon een keer erop gaan zetten. Moet je gewoon een beetje gaan klooien heen en weer. Wat vind ik lekkerder, wat vind ik beter, wat prefereer jij zelf? Misschien kan je het ook in de comments achterlaten, wat vind jij lekkerder? Vind jij Red Dot lekkerder bij de Honey Badger of een Iron Sight? Ik prefereer, maar het is puur omdat ik niet met 3 attachments perk wil gebruiken. Gebruik ik gewoon lekker een Extended Max en een Grip. En heb je een Integrated Silencer. En heb ik voor mijn gevoel de beste klasse. Je ziet Erik krijgt heel laat pas als specialist. Erik speelt met zware perks, om het zo maar te zeggen. Hij begint ook met Ping bijvoorbeeld. En Ping heb ik niet heel veel mee gespeeld. Wel af en toe getest. Ik heb het vandaag een keer. Het is zondag. Ik ben vanmiddag even een uurtje gaan spelen. Ik ben het eens gaan testen. En oh my mother fucking god. Dat is echt een beast perk. Eigenlijk een beetje overpowered. Wat is nou Ping? Nou, Ping is als jij iemand killt. Dan creëert, wanneer hij doodgaat, staat er ongeveer een seconde of anderhalf seconde een beacon omheen. Een cirkel omheen, in een, denk aan, ik weet niet hoe breed dat is, een radius van 5 meter omheen, of zo, 8 meter. Kan je zien of er nog meer mensen daaromheen zijn. Dat is echt super handig, dat is echt overpowered. Het is ook, ja, het is te counteren met off the grid, geloof ik, of met blind eye, nee, off the grid. Maar je ziet toch dat best veel mensen niet met off the grid spelen. En al doen ze het wel, dan nog is het gewoon, ja, het is gewoon heel handig. Ik heb ermee gespeeld, het is echt gewoon, het geeft je gewoon kills. Net zoals Amplify voor mij kills geeft, dat ik gewoon sneller hoor of iemand aankomt stampen als een motherfucking olifant. Wat gewoon een fix voordeel is. Je ziet, ik heb trouwens de gameplay bij het begin afgekapt, toen 15 kills of zo. En het zijn uiteindelijk over de 100, dus ja, je ziet nog in een kleine 10 minuten, iets meer dan 10 minuten, zie je gewoon 85 kills of zo van Erik, zoiets, 90 kills. Het gaat natuurlijk helemaal nergens over, zonder killsticks toe. Gewoon alleen maar met zijn gun. En we spelen hier de Strike Zone. En we spelen eigenlijk, dit is op de PlayStation 4 ook weer dit. We spelen eigenlijk als we spelen altijd gewoon Ground War. Maar op een gegeven moment heb je gewoon zin in Strike Zone. En als je dan met wat meer mensen bent, als je dan met 4 man bent, dan kan je Strike Zone gaan zoeken. Met 3 moet je niet proberen, want je kunt elke keer in een andere match getiefd. En echt in Stonehaven 6-6 of in weet ik veel, whatever. En Ground War is gewoon een heel verschil. Er is gewoon elke map wel redelijk, behalve Stonehaven en Siege blijven nog steeds kut. Maar de rest van de maps is gewoon heel goed speelbaar. En Strike Zone vind ik nog steeds wel een beetje jammer dat hij niet in Ground War zit. Ik vind dat hij wel in Ground War kan, namelijk. Het wordt hectisch, het wordt puinhoop, maar ja, je kiest er toch voor. Als jij in een lobby zit en iedereen voelt op een gegeven moment Strike Zone met Ground War, nou dan blijkbaar willen ze toch spelen. Ze kunnen het gewoon testen. Misschien dat ze het doen qua techniek, dat hij te veel gaat laggen of zo. Ik weet niet waarom ze het anders zouden doen.
Ik zou het niet weten. Maar je ziet, Erik speelt dus met Honey Badger, met Ping belangrijk. En hij speelt Dead Eye, al had hij ook nog aan het einde. En daarom doet het zo lang voordat hij Asbestos heeft. Dead Eye is wel echt een motherfucking beast. Ik gebruik hem de laatste tijd heel weinig. Ik gebruik veel meer in mijn specialist bonus gebruik. Ik altijd dat ik gewoon Blind Eye heb. En Flag Jacket, of Blast Shield, wat ook heet hier. Dat je dus gewoon tegen explosives kan. En eigenlijk gebruik ik het 90% omdat ik gewoon EAD's dan... Je triggert ze wel, maar je gaat niet meteen dood. Behalve als je al wat damage hebt. Maar als je gewoon geen damage hebt, je loopt langs een EAD, dan ben je alleen maar gedamaged. En dat scheelt gewoon. Dus die lak ik liever. Maar Erik kiest hier voor een moeilijke setup eigenlijk. Bedoel, je haalt minder snel als Asbestos. En hij speelt ook met Avalon Perks. Ready on the go, ready up en zo. Dat doe ik ook altijd. Hij gebruikt als Stalker. Het is een beetje wel een setup die ik ook gebruik. Maar doordat hij Pain gebruikt en hij niet echt Amplify noodzakelijk vindt, is een andere setup. Ik moet echt Amplify hebben. Maar, of ik het liefst meteen al. En anders unlock ik hem echt zo snel mogelijk. Ik speel een stuk minder zonder Amplify. Erik heeft het niet. Ik wou dat ik dat had. Ik wou dat ik dat niet zo afhankelijk ben van mijn sound horen. Want ja, het werkt top bij hem. Want hij ziet hoeveel kills hij maakt en hoe goed hij speelt. En ik heb dat echt nodig. Ik heb gewoon mijn sound horen nodig. En ik denk dat ik gewoon misschien als ik wat langer en vaker met Ping ga spelen. Dat ik minder afhankelijk ben van mijn sound horen. Ik merkte vanmiddag dat ik ging spelen. Als jij Ping gebruikt, dat je gewoon minder noodzakelijk aan het sound horen bent. Je bent al aan het sound horen, maar het is niet dat ik helemaal stil ben en helemaal op concentratie. En oh jee, komt er eentje om het hoekje, hoor ik hem daar, hoor ik hem links, hoor ik hem rechts, hoor ik hem boven, hoor ik hem onder me. Met Ping heb je dat extraatje dat je even je ogen op je radar kijkt, even die ene seconde dat je diegene gekild hebt en dan zie je meteen, zit daar nog iemand, ja of nee? Soms wel, en dan zie je niet de radar, maar dat komt dus door, of de grid, en dan heb je net even pech. Maar ja, je ziet nu op de wereld specialist. Uiteindelijk gaat hij ook een campstrike halen, zoals ik zei. Ik geloof dat het nu zijn streak ingaat. Ik weet het eigenlijk niet meer precies. Ik dacht het wel. En ja, 100 plus. Mijn hoogste kill aantal is, dacht ik, 76 of zo op deze map. En het was zonder Erik. Als Erik erbij is, haal ik dat niet. Want hij killt zoveel. Dat ik, als ik het dan 50 heb, is het eigenlijk nog veel. Want hij killt zoveel mensen. En dan heb je nog een redelijke team bijvoorbeeld. Hè? Want je gaat vaak met een party dit zoeken. Hè? Niet met 6, dat vind ik niet leuk. Maar gewoon met z'n 4 of zo. En dan ga je dus net zo lang zoeken tot je lobby krijgt, een eigen lobby met Strike Zone. Dan joinen ze bij ons, de andere team, de tegenstanders zo, en de rest van het team wat bij ons komt. Die twee mensen die over zijn, die spots. En dan, het is gewoon met een party van vier heb je vaak natuurlijk ook wel twee redelijke spelers bij. Ja, ik speel meestal met redelijke spelers. Niet hele goede, maar gewoon minimaal redelijk. Dus die maken ook kills. Het beste is gewoon eigenlijk, als je Strike Zone krijgt, dat je in je team redelijk heb, maar niet super goed. Maar dat ze liever ook gewoon lekker de caps, de spawns goed houden, de caps pakken. Niet te vaak doodgaan dat je bullshit veroorzaakt. En tegen je moet je op Strike Zone gewoon een stukje debielen hebben. En je hebt dus een campstrike. Want dan is het echt het lekkerste. Als je gewoon een stukje debielen hebt, dan haal je natuurlijk veel kills. En je teamgenoten zijn niet super goed, dus die killen ook niet heel veel. Want als ik met eerder speel, heb ik zelf gewoon minder kills. En dat is het. Nou, sommigen zeggen, ja, je kan makkelijk gameplay halen met een goede party. Het is helemaal niet zo, want je hebt gewoon... Je maakt zelf minder kills. Omdat zij ook heel veel kills maken natuurlijk. Maar ja, dat is net even de afweging die we maken. Het is altijd prettiger met een party, met een paar goeie. Als dat ik nu heb met die serie die ik ook doe. Dat je dus eentje staatsmogolen bij hebt. Die om de 2 seconden doodgaan. En dan krijg ik weer een hein tegen. En dan krijg ik dit tegen. Hoe kan het nou? En dan check ik na 2 minuten. Zo check ik die backbutton. Hoor je dat ding. Die nou midden de touchpad van je PS4. En dan zie ik de stats. Ik sta daar bovenaan in mijn team. Ik heb gewoon redelijk. Nee, nou, ook niet eens heel goed, maar redelijk. En de rest van mijn team heb echt 2-9. 4-14, 11-16. En allemaal min. En ook sommige dikke min. Ik denk, ja, vandaar. En ook geen cap gepakt of zo. Gewoon helemaal. Eigenlijk doen ze niks. Het enige wat ze doen is doodgaan. En dingen veroorzaken. Nou, dat wil je graag. Dat blijft het nadeel een beetje online gamen. Soms. Ja, het nadeel is ook het voordeel. Het blijft de verrassing erin houden. Het is niet altijd gewoon dat je maar gewoon weet over tevoren. Net als dat je het voetbal hebt soms. Soms Ajax verliest vandaag ook bijna van Cambuur. Niet als spel is bijna gelijk. En daarvoor domineerden ze bij Milan. Ze gaan niet door. Maar het ging heel goed. Het zag goed uit. Je denkt, nou, bij Cambuur winnen ze makkelijk. Nou, dat viel tegen op dat kut kunstgras. Natuurlijk ook kut kunstgras. Maar Ajax scoort onterecht, vind ik ook. Ik heb deze gekeken. En ik ben van Ajax. Maar ik keek het live op Eredivisie Live. Waar het Fox Sport crap. En ik kijk en ik denk, nou, ik ging niet eens juichen bij de 1-2 ook, want dat was niet terecht. Jezus, wat zwak en wat speelde Ajax slecht. Maar ja, dat is het leuke van voetbal, verrassing. En het is ook bij gamen online, je weet het nooit. Als je van tevoren weet wie er gaat winnen en hoe het gaat, dan is het geen reperan op een gegeven moment. En dat maakt het leuk, random shit. Er zit weinig, heel erg random shit in deze game. In MW3 bijvoorbeeld veel meer. Maar dat maakt de MW3 ook zo vet, en ook voor YouTube. Dan vind je dat gewoon dat er de random crap erin. 100 kills in 1 match. Je ziet het toch niet vaak. Ik vind het heel cool. Ik zei tegen Erik meteen. Ik was natuurlijk bij de gameplay gisteravond laat. En ik zeg, weet je wat? Stuur het naar me toe. Upload het lekker op DDG.
Misschien dat mensen dan eindelijk eens zien hoe goed Erik is. En eindelijk eens bij hem gaan subscriben en hem ook gaan volgen. Hij heeft wat hele vette gameplay. Hij is ook een goede YouTuber. Hij maakt steeds vettere filmpjes, vind ik. Hij doet ook meer met edit en meer met een beetje grappige dingen erin en zo. Dat vind ik ook belangrijk. Want ik vind, ja, gameplay, dat is wel leuk. Maar sommigen zijn alleen met hun gameplay bezig of whatever the fuck. Maar je moet mensen entertainen. Wat zeg ik? Vraag fuck dan als deze fucking commentary. Nee. Nou, dit was het ongeveer zo'n beetje wel. Ik zou zeggen, check met name Erik's kanaal. En mijn kanaal, als je mij ook niet kent natuurlijk. Ik ben ook heel leuk, hoor. Nee, check mijn kanaal voor de amazing commentaries.